Welkom in Katwoude, welkom op ons mooie familiebedrijf wat ik samen met mijn vrouw en onze 3 zoons heb vormgegeven. Hier maken wij de heerlijke kaas en laat ik jullie meenemen in dat proces. In 1974 hebben Riet en ik samen het melkveehouderijbedrijf van mijn ouders overgenomen. We molken hier alleen koeien, maar wij wilden wat meer doen. Wij wilden ook kaas maken. Kaas maken is een heel mooi, maar ook moeilijk proces. En we zijn daarvoor eerst naar een speciale cursus geweest om te leren kaas maken. Wij maakten van begin af aan al verschillende soorten kaas. Die unieke smaak, dat komt door dat lekkere gras. Door onze biologische bedrijfsvoering besteden we daar extra aandacht aan. Wij gebruiken geen kunstmest, geen pesticiden. Dat geeft een gezonde bodem met veel bodemleven, met een gezond gewas. Dat houdt de koeien gezond en daarmee geven de koeien die heerlijke melk. En van die melk kunnen wij die heerlijke kaas maken. En dat proces wil ik jullie graag laten zien. Wij verwerken de melk op een kleinschalige manier zoals we dat vroeger deden en op de grootschalige manier in de kaasmakerij tegenwoordig. De melk die binnenkomt gaat in een kuip. Heel belangrijk is dat er eerst goed gereinigd is, want hygiëne is een van de belangrijkste punten bij kaas maken. De melk gaat in de kuip, wordt verwarmd tot 30 graden. Dat is wat men noemt de stremtemperatuur. Er gaat een zuurselcultuur bij, dat is voor de verzuring van de melk. Er gaat stremsel bij en daarmee stremt de melk. Dat duurt een half uur. Na een half uur is de melk dik geworden, dik als een pudding. En dat snijden we met deze messen. Die messen snijden de dikke melk in kleine stukjes en dat duurt een kwartier. Dan is de melk gescheiden in verrongel en wei. Het gaat uiteindelijk om de verrongel. De wei die gaat naar de kalfjes toe. De verrongel die wordt daarna gewassen met water en geroerd totdat die rijp is. Het moment wanneer de verrongel rijp is, dat bepaalt de kaasmaker. Dat is heel belangrijk in het proces en bepaalt de eindsmaak van de kaas. Als die verrongel rijp is, dan wordt het in de vaten gedaan om te worden geperst. Het persen van de vaten duurt ongeveer een half uur en daarna is de kaas mooi gesloten. Het heeft een mooie gesloten korst en gaat in een pekelbad. In de pekel blijven de kleine kaasjes ongeveer 8 uur en als je wat grotere kaas hebt van 5 kilo, die blijven 24 uur in de pekel. Uit de pekel vandaan gaat de kaas planken om te rijpen. Het rijpen duurt minimaal 3 weken, maar kan ook tot 2 jaar. Je begint met jonge kaas, jong belegen, oud, extra oud. Ik heb jullie net laten zien bij de kleine kaastobben hoe wij de kaas maken. Maar omdat onze kaas zo lekker is, hebben we zoveel kaas nodig dat het niet meer met die kleine tobben ging. En daarom neem ik jullie nu mee naar onze grote kaasmakerij, waar we veel meer van onze heerlijke kaas kunnen maken. Enkele dagen per dag komt een tankwagen duizenden liters melk het erf op rijden. De melk is bij verschillende melkveebedrijven in de regio opgehaald. De chauffeur neemt een monster van de in de koeltank opgeslagen melk. Kwaliteit staat voorop, daarom wordt de opgeslagen melk getest. De melk wordt in grote tanks opgeslagen en dan kunnen we kaas gaan maken. Allereerst wordt de melk gepasteuriseerd zodat deze langer houdbaar is. De kwaliteit van de aangeleverde melk wordt in het laboratorium zorgvuldig getest, waarna het zogenaamde pasteuriseren begint. De melk wordt enkele seconden verhit tot 72 graden Celsius, waardoor ongewenste bacteriën vernietigd worden en de kaas straks langer houdbaar is. De warmte die nodig is voor het kaasmaken halen we vanuit onze zonnepanelen. De gepasteuriseerde melk wordt naar de kaasbak vervoerd. Als daar 7500 liter verzameld is, wordt er stremsel, zuursel en andere hulpstoffen aan de melk toegevoegd en kan het stremmen van de melk beginnen. Na een half uur is de melk gestremd en begint het snijden van de gestremde melk. Na 20 minuten worden wij afgetapt en de verrongel gewassen, omdat de kaas anders te zuur zou worden. De verrongel en de wei worden in een buffervat gepompt, waarna de vulmachine en de kaasvaatjes wordt vervoerd. Daarna wordt
de wrongel geroerd, wat heel belangrijk is omdat daarmee de juiste rijpheid van de wrongel, wat mede de smaak bepaalt, wordt bereikt. Dit is de afvulmachine. Deze is speciaal gemaakt voor kaarsjes van verschillende gewichten. Na 25 minuten hebben de kaarsjes een mooie vorm en een gesloten dichte korst. De kaarsjes worden uit de vorm gehaald en verdwijnen in een pijp onder de grond om vervolgens 80 meter verderop in een zoutwaterbad terecht te komen. In het bad absorberen de kaarsjes het zout om de smaak te versterken en de korst te verstevigen. Na het pekelen komen de kaarsjes op de lopende band. De kaarsjes worden geplastificeerd en worden op roeststalen planken te rijpen gelegd tot ze 3 weken oud zijn. Op dat moment zijn ze natuurgerijpt en jong. Na deze periode worden ze geparaffineerd, in cellofaan verpakt en zijn ze klaar om naar de winkel te gaan. Onze heerlijke kaas wordt inmiddels over de hele wereld gegeten. We winnen daar ook hele mooie prijzen mee. Internationaal in Amerika, Engeland en in Europa. We zijn daar heel trots op. Het is onze passie om jullie te laten genieten van onze heerlijke kaas. Geniet van de proeverij en ik hoop jullie nog een keer te zien in Katwoude om onze kaasmakerij en melkveehouderij te kunnen laten zien.